Ik ben Kevin, 21 jaar. En ik doe verschillende dingen in het dagelijks leven, waaronder vloggen voor Burgerkracht en me inzetten voor dingen die ik belangrijk vind. Ik werk op zaterdagochtend in een bibliotheek. Ik doe daar vrijwilligerswerk. Ik doe daar de boeken terugzetten, de telefoon opnemen, gasten helpen met vragen, allerlei van dat soort dingen. Middag, deze week Liefje met Kevin. Waarom kan ik u helpen? Ik heb autisme en nog een aantal andere zaken die gebeurd zijn in mijn leven, waardoor er eigenlijk vanaf mijn 8e, als ik me goed herinner, altijd al ambulante begeleiding in ons gezin aanwezig is geweest. En op een gegeven moment wilde ik graag op mezelf gaan wonen. En ik wist gewoon dat ik daar nog niet klaar voor was. En toen zeiden we, nou dan gaan we begeleid wonen voor je regelen. En dat is gekomen en nu zit ik alweer 1,5 jaar in zo'n traject. Maar ik kan wel even met u meekijken. Wat ik vooral heel erg vervelend vind in deze kwestie, is dat er soms beslissingen over ons genomen worden waar niet alle partijen in gekend worden. Dus ik word daar bijvoorbeeld soms niet in gekend, maar bijvoorbeeld mijn behandelaar als een psycholoog wordt daar soms ook niet in gekend als bijvoorbeeld een indicatie verlengd moet worden. Ja. Mocht dat niet het geval zijn, mocht mijn indicatie niet verlengd worden, dan moet je naar familie of word ik gewoon heel cru op straat gezet.